De passie voor klassieke muziek en de gave om die funk uit te brengen op het publiek. De tafel is joen voor drie jonge Frieske muzici. Pianiste Valentina Toot, saxofoniste Femke Ilstra en celliste Dana de Vries. Alle drie spelen ze snijden op het eerste Frieske toptalentenconcert dat Amy Verheij de Frieske Amy's uitreikt. Het is een nieuwe prijs voor Fries talent met internationale allure. Dag Dana, Femke en Valentina. Jullie spelen zondag in het Fries Toptalentenconcert. Ik ben erg benieuwd. Ik verheug me er erg op om jullie te horen spelen. En ik vind het ongelooflijk leuk om aan jou, Femke, de eerste Friese Emmy te mogen uitreiken. Heel veel succes zondag en tot zondag. Ja, je zit hier echt te stralen van eer tot eer. Femke, je hebt hem al woen, dus ik dacht, spanning. Ik kon niks meer te doen. Nee. Ga al. Maar Amy Verheij, de grand dame, met haar viool, die hetzelfde paard roen het als Jim, hè? Hoe is dat? Nou, geweldig natuurlijk. Een hele eer. En het toeval is ook nog dat ik als liedbandje heel graag viool spelen wil. Maar toen het kon net, want we hadden een lerares in de buurt. En mijn mem had geen auto, dus we konden net naar Drachten rijden. En dat was heel veel gedonder. Dus voor mij is het echt gewoon geweldig dat ik een prijs krijgen van Amy Verheij, de violiste. Is dat nog steeds, ik voor Valentina, is dat een hele belangrijke vrouw? Ja, ik luisterde altijd naar haar opnames. Want zij speelde heel veel samen met een pianist, Yuri Egorov. En daar was ik heel erg fan van. Maar ik vind het wel spannend eigenlijk dat ze in de zaal zit. Ja, en als je in trein zit je hem daar aan zijn buik. Kennen je elkaar trouwens, vanuit het klassieke verhaal? Ik heb Femke, we hebben elkaar nog nooit ontmoet volgens mij. Valentina wel, eigenlijk. Maar ja, je bent wat meer van dezelfde leeftijd. Hoe wie dat? Van het conservatorium in Groningen. Ja. Maar nooit als je twaan op een podium staan? Denk het niet. Volgens mij niet. Nou, misschien hebben we wel concert, een keertje samengespeeld, geloof ik. Maar... Oké. Nou, om je in elkaar ook even wat beter kennen te leren, hebben wij een filmpje gemaakt. Even beginnen met die. Valentina Toot groeit op in Aardkerk. Als Famke van Jochen krijgt ze voor het eerst pianoles. Al vanaf haar tredje is ze fanatiek aan het spelen. On studies had ze neertocht. Het conservatorium in Den Haag, dat moet het worden. Intussen studeert ze aan het conservatorium van Brussel. En gaat ze direct naar de toneelskwallen. 2 passies dus. En ze is net van doel te kiezen. Maar er jocht een Fries toptalent. Want... Het is een fantastische pianist. Hij heeft al een paar prijzen speelt nationaal en internationaal. Dus het is een boetende Friese grenzen, een goed talent. Ja, Valentina, hij is toch denk ik wel vaker jet. Wat zou je dat hij? Groot Fries talent, hoe? Ja, ik weet niet, wat moet je daarop zeggen? Het is wel leuk, maar ik vind mezelf nou niet heel erg een heel groot talent of zo. Nee? Nou, volgens mij is het, ja, ik weet het niet, je kunt het beoordelen, maar wat is dat talent? Is dat net een leuk stempel of wel een leuk stempel? Nou ja, je hebt misschien wel aanleg of zo, of affiniteit met zo'n instrument, maar ik denk dat het ook wel, het is niet echt alleen maar talent of zo, het is ook gewoon heel hard werken en gewoon elke dag hetzelfde doen, zodat je op een gegeven moment gewoon iets heel goed kan. Ja. Talent heeft toch ook wel wat uit te zeggen, hè? Het stempel talent. Dus eigenlijk is het hetzelfde, hè? Nou ja, ik denk ook dat als mensen zeggen van, oh, die heeft zoveel talent, dan denk ik van, oké, maar hebben we er dan niet voor gewerkt? Nou, zullen we zien hoe stout voor werk heeft echt in een filmpje? Dana de Vries is hikke en tiny Frensje. Als ze op haar 5e een cello sjocht, weet ze der wolk op spelen. Haar mem ken een cello-docent, maar liet ze Dana met hem zelfs vregen. Van dat moment af bloedt ze studeren. Eerst in de varopleiding en dan op het echte conservatorium in Grains. Daarna volgt Parijs en intussen studeert ze in Leipzig. Wat is haar grootste kwaliteit? Natuurlijk haar muzikaliteit. Haar prachtige kleur, een prachtige klank. Het vermogen om te communiceren, om een goed verhaal te vertellen. En dat is ik in dit concert. Ik verheug me enorm om haar gaan te werken. De goede uitdaging om mooi orkest, mijn koor, een goed verhaal, een goed gesprek te voeren, zeg maar. En ik verwacht dat een goed feest wordt. Ja, een gesprek vieren, hoe doe je dat? Gesprek voeren via... Ja, maar met de cello. Nou ja, daar gaat het toch allemaal om? Ja, maar vertel maar, lees maar eens uit, hoe doe je dat?
Nou ja, sowieso de communicatie met de dirigent is gewoon heel interessant, vind ik altijd. Om te kijken, oké, gaat hij begrijpen wat ik wil dat er komen gaat? Snap je? En een gesprek voeren, ja, een verhaal vertellen is voor mij gewoon muziek. Anders Dat is de wijze waarop de spelers, de passie die erin luistert. Ja. Oké. Dat zul je me ook wel vielen. Femke, we hebben ook even vandaag. Femke Ilstra groeit op in een muzikaal gezin in Stiensgeer. Ze wordt het liefst viool spelen, maar er is geen goede lerares in de buurt, dus wordt het de saxofoon. Bij de Grutte van Varen rekent ze pas echt enthousiast. Maar net jeder had ze klaar is bij de SPW, doort ze het om een auditie te doen in Amsterdam. Daar studeert ze cum laude A. Zond die tijd giet de saxofoon met Femke giet. Waarom wint Femke de Frieske Emmy? Femke is een vrouw die internationaal ook al dwande is. Ze speelt bij Goethe-orkesten, bij het Koninklijk Concertgebouworkest. Ze zit in het Aurelia Saxofoonkwartet. Ze is mondiaal bezig. En ze gaat gewoon een grote carrière te meer te sterker nog, daar is ze met dwande. Ja, vanzelfs. Ik vandaag hele mooie woorden, hè? Dat ken ik net door van de dirigent. Maar hij heeft er echt zin in, hè, Marjem? Ja. Is het zo bijzonder dat je als je een trein al hier op een podium staat? Kun je dat uitlezen? Wat het bijzonder is dat wie maar zijn trein op podium Volgens mij is die man behoorlijk op tijd. Die heeft er echt een heel snel. Nou ja, hij is heel enthousiast. Wie gelukkig ik, denk ik. Ik tenminste wel. Voor mij is het echt wel een unicum om mij een vol symfonieorkest op het podium te staan. Dat maakt ik net zo vaak mij als saxofonist. En vooral niet op klassiek podium. Ja, want saxofoon is natuurlijk net een heel erg klassiek instrument. Tenminste, de meesten kennen het net heel goed in de klassieke muziek. Nee, ik ken die dulver, hè? Ja, bijvoorbeeld hè, in de funk of in de jazzmuziek wordt het natuurlijk echt heel goed gebruikt. Maar in de klassieke muziek is het toch een beetje vreemde eend in de bijt. Dus, maar ik had er heel veel zin in. Ja. Hey, daar heeft het er nou over, hè? Dus juist maar een soort leven. Nou, laat je vader op tafel. Ja. In het filmpje wat zijn... nou, eigenlijk is het een soort van... West ook eerst gaat in saxofoon. Hoe kun je maar uitlezen hoe dat gaat als Big League's Bruis bent? Is hij altijd letterlijk. Ja? Ja, dat is net alleen figuurlijk, maar echt letterlijk. Dus als ik zonder saxofoon op paard ben... en ik zit in de trein en dan denk ik soms... Waar is mijn saxofoon? Oh nee, die had je net nodig. Ja, hè? Ja, dus het is al zo erg dat ik... Of ik zit op de fiets door de stad en dan denk ik... Shit, mijn saxofoon. Oh, die had ik net nodig. Is dat het echt, Dana? Ja, best wel eigenlijk. Ja. Dus waar we ook gaan als muzikant, ik denk dat we bijna iedere dag wel een instrument bij ons. Ja, dat is voor mij wat lastig in piano mooi. Maar wat dat moest ik heel vaak maar in de trein. Ik heb begrepen dat ze eens een keer de trein uitzetten was, omdat ze het een kaartje kocht is van die grote vriend of vriendin. Wat is het eigenlijk cello? Is dat? Beide. Beide, oké. Ja. Maar ja, dat is echt als je de cello net bij die heeft, dan mist iets. Het is meer dat ik heb hem vaak boven me liggen in de trein. En dat kan ik even kijken. Oh shit, waar is hij? Maar ja. Is het een soort van onderdeel van je leven? Kist het zo zeggen? Het is een extra ledemaat? Ja, het is wel een verlengstuk. Het is echt een verlengstuk, noem ik het. Ja. Ja, ik omdat zeg maar, het verwerkt heel erg die emoties tijdens het spelen. Natuurlijk, werken strek heel wat op techniek en hoe het dan brengen was. Daar studeert heel veel voor. Maar uiteindelijk, als het er dan is het een soort van verlengstuk van die eigen emoties en van die eigen gevoelens. Ja. Nou, we hebben vragen en we hebben eigenlijk vragen om wat te spelen. Dat zal gebeuren. Valentina, die de piano koen we net mooi krijgen, daar hebben we wel beeld van. Was dat wat voor u spelen? Ja. En wat? Ik ging een stukje spelen wat ik op Snijn spelen ging. Dat is een solostuk. En het is een solostuk gebaseerd op Japanse traditionele muziek. Nou, verras u. Ken je hem trouwens? Nee, het is Mai van Rio Noda. Ja, het is net zo heel bekend. Dus dit is zonder orkest, Dus het is sowieso... Dit is wel spannend. Nou, ik ken echt hoe het is. Ervan. Ja. Mag ik even een verzitting in?
Zo. Oeh. Ik weet niet hoe het meer is, maar dat komt echt wel binnen, hè? Veel staat het extra? Ja, zeker. Jeetje, mooi. Ja, nou, dit is nog volle meer, dus snijn. Ja, dat is nog langer. Ja. Er gebeurt nog van alles. Er gebeurt nog van alles. Nou, dit is een mooie cliffhanger. Ja, ja. Hey, we zullen het even hebben hoe je hem leeft. Hè? Want nou, heeft dus op jonge leeftijd maar jou ook al uit huis waai. Hoe oud wist dat toen je voor het eerst verboekt? 16, ja. 16 toen jaar. Verhuisde ik naar Den Haag. En van Den Haag kwam je uiteindelijk nou in Brussel. Ja. Ja, het leven daar is op dit staat wat lastig, hè? Molenbeek, dat is de week West of Wenst. Ja. Wat heeft dat van mij gekregen? Want dat was een heel soort gedoe natuurlijk. Ja, dus ik doe ook 2 studies. Dus ik studeer op het conservatorium, maar ik zit ook op de toneelschool in Brussel. En de toneelschool staat in Molenbeek. Dus ik ben daar heel veel en dat is dus die wijk. Werd een broeinest is voor terroristen, ja, ze hebben ook wel een. En voor muzikaal talent misschien. Nee, ze hebben wel een beetje overdreven hoor. Want eigenlijk is dat gewoon een volksbuurt. Dus het is echt niet zo dat het echt voelt als een broeinest of zo. Maar het was gewoon heel raar, want er staan overal soldaten en zo. En van die grote legerbussen. Ja. Dus de sfeer is gewoon een beetje gek nu. Maar viel dat dan net een beetje eng? Dat ze 4 uit Friesland waar bent, bij die ouders, dat is vreun. Het is toch een hele stap die je bezet. Ja, jawel, maar ik ben niet echt bang of zo in Brussel. Nee. Ze zullen hun eigen wijk ook wel niet opblazen. Nee, dat zullen wel net. Maar daarna, dat is het ook mooi maken. Hè? Ik begon als jong famke voort uit huis die talent ontdekken. En toen gebeurde er echt wat bij je mee in Parijs, vlakbij je bedoelt de Charlie. Ja, Charlie Hebdo. Ja. Is dat toch, dus, hoe zie je dat ook weer? Ja, dat was best wel heftig. Tenminste, ik vond het wel heel heftig. Dat het gebeurde wel bij mij in de straat, weet je. Dat het dan gewoon 5 minuten met de fietsen vandaan is. En ook inderdaad militairen voor je huis. Dat gewoon standaard. Dat, ja, ik weet niet. Het doet wel wat met je, denk ik. Ja, want er is nou een fragment hè, in Parijs, dat kunnen we even een zien. Dat is hoe de muziek, de street omgeeft met terreur en zeg maar net leefde. Mm-hmm. Dat is ik de kracht van muziek, hè? Ja. Wat vies je van, is dit zo? Ja, heel bijzonder dat iemand gewoon gaat besluiten om daar te gaan zitten en zeg maar de terroristische aanslagen niet met kwaad te bestrijden, maar met muziek te gaan bestrijden. En ja, ik vind dat een hele mooie manier om zoiets te gaan bestrijden. Ja, het is toch vaak, hè, dat die muziek dan toch naar boven komt. Want ja, dat is die instrument. Hier staat het dwank in, van die gevoel, daar in Molenbeek, maar in piano? Jawel. Ja, zit dat in die? Het zou wel kunnen, denk ik. Ik zou wel even over een soort grens heen moeten gaan, denk ik. Maar het heeft wel iets. Maar heeft het vaker broek dan misschien, Femke? En, had die muziek, als het lastig is, misschien wel privé in die leven om die heen, dat die muziek daar eruit helpt? Nou ja, misschien niet net zozeer privé, maar wel dat ik soms meestal na het concert naar mijn tag in van, du hast me echt gewoon echt geroerd en has me rekken diep van binnen, want ik ging het zo goed met me, of mijn man is overleden en ik moest aan mijn man denken, maar bedankt. En dus ik vind het wel heel mooi dat muziek troost brengen kan om mensen. En omdat het zonder woorden is, rekt het alleen maar meer. Ja. Het rekt meer dan woorden. Dus hoe volle meer muziek maken we dus, of net? Valentina? Ik denk het wel, ja, ik hoop het. Ja. Nou, we zullen nooit weer naar die luisteren. Daar moet eventjes met die cello eventjes wat manoeuvreren, want het is even een meter van de tafel. Pak hem maar, hè? Dan praten wij gewoon even verder. Want het leven, hè, boeten uit. Daar wenst in Amsterdam, daar wenst dus in Brussel. Heeft hij nog genoeg houvast on, of is het juist goed om voor te wijzen als jong talent om uit dat Friesland te stappen? Voor mij was het denk ik wel goed, omdat ik was altijd wel heel veilig en zo thuis. En ik denk dat het wel goed is dat ik ook al zo jong uit huis ging en dan nu ook dat ik echt in een grote stad woon. Want dan ben je even zo je houvast kwijt, maar dan kan je dat ook op een andere manier misschien weer in jezelf vinden of zo. Ja, herkent u dat, Fem? Ja, toen ik naar Amsterdam verhuisde, was wel een beetje een cultuurshock. Ik was zo green als gas. En ik kan me herinneren dat ik op de fiets was in Amsterdam. Ik dacht van,
Wat ben je volle stopjachten? Kind er net zo volle stopjachten? Ging gewoon net. En ik wen ook op in een heel groot flatgebouw, maar 14 verdiepingen. Dat wie voor mij ook al zo van wow. En daar wen ik dan op de zande verdieping. Ja, maar nou, dat roept dan kennelijk een kracht in je op. Want ja. dat is ik bij Dana, die verhaal van zelfs. En dus is nou weer in Leipzig, dat flinst de hele verhaal om. Rups je nooit genoeg, als het om muziek gaat. Dit stuk was toch, spelers, de kist nog niks vertellen, want dat jij er net, maar speel je maar. Nou, kist daar ze nu lezen wat zo is, wat het is. Ja, klap je eigenlijk wel voor dit soort dingen? Ja, Jim net. Ik wil. Nou ja, dat maakt het ding uit. Ze komen we lekker om, want lees maar even tel. Kist je jaloers op wezen dat het zo mooi, dat ze zo'n instrument bespelen? Ja, ik ben ook heel jaloers eigenlijk op mensen die hun instrument altijd mee kunnen nemen. En ik hou zelf ook heel erg van cello. Ja. Dus dat zou ik ook wel willen kunnen, eigenlijk. Nou, we kunnen nou een mooi fragment zien. Dat is dan voortdurend eventjes een mooi berichtje naar het volgende onderwerp wat ik maar in bepraten wil. Het populair maaien van klassieke muziek. Je draaien mooie jonge dames die klassieke muziek spelen. En Do mocht helemaal in een mooi programma, maar weer een Tine van Tijl. Zullen we even zien hoe Jim naar het effect ervan meest even. Do maar een celliste. Met minder meer zeggen. Dat is wat Brahms hier doet. Want hier gebeurt meer dan in menig symfonisch werk. Kijk nou, een cello en een piano. Simpele bezetting. Maar wat een energie. Ja, kies toch onjan hoe belangrijk dat is. Dat je in zo'n programma bent. En dat het het imago oppoetst wordt. Ja, ik vind het wel heel... Of ik vind klassieke muziek wel heel belangrijk, want ik geloof daar wel heel erg in, sowieso in muziek. Dus ik hoop ook dat er altijd mensen naar willen blijven luisteren en zo. Maar zo'n programma doe ik niet per se omdat ik denk van, nou, ik ga hiermee andere mensen naar klassieke muziek trekken. Dat doe ik ook gewoon omdat ik het leuk vind om met goede mensen samen te spelen, bijvoorbeeld. Maar ik hoop wel dat ik daarmee... mensen een beetje enthousiast komen. Ja, maar denk je dat het helpt, Dana? Bist je jaloers op haar dat zij daar zit? Oh, ik denk jaloers is echt een verkeerd woord daarvoor. Ik bedoel, iedereen... Of ben je gewoon grutsk op haar? Tuurlijk. Dat is hartstikke leuk voor haar om te doen. Ik denk dat het heel goed is om zoiets te doen, inderdaad. En op wat voor manier het dan naar het publiek overbrengt. Op de populaire manier om wat voor muziek je ook gaat spelen, zeg maar. Het is heel interessant, heel leuk om
Zulke dingen. Nou, het krijgt in ieder geval een boost. En wat je hem nou doet, ik bedoel, het is toch wel uniek dat je hem snijmachine al op het podium staan. Dan koest je net spelen. Daarom gingen wij van de morgen naar de repetitie van het orkest, Madij. En dan kunnen we even zien, Ingres. Ik wil jullie even voorstellen aan onze eerste soliste. God, we hebben er 3, wat heerlijk. Valentina Todt, die gaat Beethoven spelen. Nou, ik klap er gewoon echt voor. Ik heb er niks keer over dat ik gewoon in de studio is. Hey, daar zou dus Craig Femke. Ik vind het bijzonder dat zo'n heel orkest voor mij, dat ik daar maar optreden mag. Ja. Is dat voor jou, Valentine? Ja, jawel. Zeker dit stuk van Beethoven. Je weet nooit of je nog de kans krijgt om zoiets nog een keer te spelen met een goed orkest. Dus voor mij is dat wel echt bijzonder. En is het dan voor iemand van je nog bijzonder dat het dan in Friesland is? Dat het in Ljouwert is? Misschien werd het wel begonnen is op zo'n podium? Ja, mijn eerste optreden was geloof ik in de Harmonie. Ek. Dus dat is wel leuk, of zo. Ja, wat betekent dat dan? Is het dan een soort van cirkel? Ja, een beetje wel. Zo, want toen was ik denk dat ik 8 was. Ja, En dan kan je nog niks natuurlijk. En nu mag ik dan echt met een goed orkest optreden. Dus voor mij is dat wel iets bijzonders. Ja, hoe is het voor jou? Ja, voor mij, mijn eerste optreden was ook in de Harmonie met orkest. Ja, dus het is gewoon heel erg leuk om daar weer terug te komen en een soort van de dingen die je hebt meegemaakt op het podium, om die weer te herbeleven of zo. Dat, ja. Nou, het luisteren we dus aan die, Femke. Oh. Ja. Want dan zit de uitvoering erop en dan hebben we het affiche eigenlijk drukt van je om snel en zo volle mogelijk mensen daar naar tag in te litten. En je hem, uniek denk ik, bij elkaar te zien. Het wordt hartstikke mooi. Ja. Hartstikke leuk. Zeker. Ja. Grote eer. Ja, grote eer. En die verhuis, dan krijg je de prijs. Is dat nog iets wat voor jou een speciaal plakje krijgt? Zeker, tuurlijk. Ja, ik vind het een geweldige prijs. En ook omdat het vanuit Friesland komt. Het is ook heel belangrijk dat je de waardering krijgt voor wat je dorst. En natuurlijk ben ik uit Friesland wij kwam, heb ik al je dingen dienen. Maar het is altijd heel leuk dat mensen die waarderen om wat dorst en om wat bereikt hast. En daar heb ik natuurlijk ook heel hard voor werken. Dus ik ben heel blij. Ja. Oké. Nou, Snijn, om 3 uur dan begint het concert in de Harmonie in Ljouwert. De Emmy die wordt na de tijd Utrecht. En ja, je kunt bij beide nog erbij wezen. Er zijn nog kaarten. Ja, onze 4 dan deze uitstuur een grote dank, dames, voor het optreden en dat we even mooi praten mochten. En ik wens jou nog een hele mooie junta. Nou, ik ben benieuwd wat er morgen komt. Ja. We gaan op naar het eind van het jaar en dus morgen in Beansport. Vuurwerk aan tafel met Albert van Kijpema, Jaap Stalenburg en VI-journalist Marco Timmer. Leuk. Morgen maar even zien.